Samen met uw uroloog heeft u gesproken over het verwijderen van de zaadbal in verband met zaadbalkanker. In medische termen heet dit een orchidectomie. Het doel is om de kwaadaardige ziekte te verwijderen en u daarmee te genezen. Deze animatie laat zien wat u hierbij kunt verwachten. Een orchidectomie zal worden geadviseerd bij een verdenking op zaadbalkanker. Vanwege deze verdenking krijgt u afspraken voor een CT-scan van uw buik en borst en voor bloedonderzoek om uitzaaiingen uit te sluiten. Voor de operatie wordt door uw arts een afspraak gemaakt om sperma in te laten vriezen voor een eventuele latere kinderwens. Ook wordt besproken of u tijdens de operatie een kunstbal, een zogenaamde siliconen balprothese, wil laten plaatsen. Er zijn voor deze behandeling geen alternatieven beschikbaar. Voorafgaand aan de ingreep zal u het preoperatieve spreekuur bezoeken. Samen met de anesthesist maakt u hier afspraken over de inname van uw medicatie rondom de ingreep en de soort verdoving of narcose. U mag niet eten of drinken in de uren voor de behandeling. Mocht u toch hebben gegeten of gedronken, dan kan de verdoving niet veilig worden gegeven en kan de operatie niet doorgaan. Een orchidectomie vindt in dagbehandeling plaats en duurt ongeveer een uur. U ligt op uw rug. Zodra de verdoving volledig is ingewerkt, wordt de liesstreek schoongemaakt met alcohol en wordt het operatiegebied afgedekt met steriele doeken. Uw uroloog opent de huid in de lies, zoekt de zaadstreng op en verwijdert uw bal uit de balzak. Uw bal wordt opgestuurd voor weefselonderzoek. Het lieskanaal en de huid worden gesloten met oplosbare hechtingen onder de huid. Uw uroloog kan besluiten om de haren in de liesstreek te scheren vlak voor de operatie. Zorg dat u rust kunt houden na de ingreep en regel iemand die u thuis kan brengen. U mag 2 weken niet zwaar tillen en 6 weken niet sporten. Ondanks alle zorg die besteed wordt aan de operatie, kunnen er soms toch complicaties optreden, zoals een bloeduitstorting of een wondinfectie. De kans hierop is overigens klein. Het is normaal dat u pijn in het wondgebied hebt na de ingreep, vooral als u opstaat uit een stoel of loopt. Het is verstandig om contact op te nemen met het ziekenhuis als u na het ontslag last krijgt van koorts, roodheid of zwelling van de wond. Bij het ontslag krijgt u een controleafspraak mee. Uw uroloog zal tijdens deze afspraak de uitslag van het weefselonderzoek, de bloedwaarde en de uitslag van de CT-scan met u bespreken en u een persoonlijk behandeladvies geven. Meestal is geen aanvullende behandeling nodig en krijgt u een controleafspraak mee voor over 3 maanden. Mocht u tussentijds in de gezonde zaadbal veranderingen opmerken, meld u zich dan zo snel mogelijk bij uw uroloog. Deze animatie is bedoeld als toelichting op uw diagnose en of medische behandeling en kan een medisch consult niet vervangen. Raadpleeg bij vragen of klachten uw arts.